Die zijn inmiddels... Het houdt Burgum al een aantal jaren in de besnijing. De plan voor woningbouw. Haast Elsenien begreep dat nijbouw nodig is, maar de meesten willen de huizen net in de achtertuin. Zat die juist jong blikken op alweer een informatiebijeenkomst in het dorp. Maar of het nou geholpen had? En het is nog niet helemaal duidelijk worden van hoeveel eventen dat er nou, ja, wel hoeveel eventen er nou komen is wel zijn, maar waar ze dan komen kennen en welke combinatie te maken wordt net. Den jonken is me wel duidelijk worden dat er op welke locatie dan ik bezwieren binnen van de nieuwe locaties. En dus dat er verschillende belangen binnen. Dus Elsenien praat een beetje van not in my backyard. Jeder al waard de bouw van 150 woningen in de Warren aan de westkant van Burgum afsketten. En nu binnen de 4 nieuwe geschikte locaties in beeld voor zo'n 60 woningen. Het PSA-kundigen van de gemeente joegen tekst en uitles. Maar daarmee is het voor de boer nog net klaar. 18 november is een mogelijkheid om in te spreken en ik denk dat ik zeker daarin inspreken wil vanuit de hoeken waar ik om naar Nijstad, omdat daar eigenlijk volgens mij drang zit op een verkeerd stukje mooie Burgum en een mooie Waarden. En ik wil graag weten van dat ik de informatie wil hier die ik gebruiken moet om in te spreken. En wat dat betreft is dit wel verhelderend in West. De politiek kreeg vanuit het publiek een draai om me eren. Onbetrouwbaar en het wordt al je viersten te lang. Net mij eens, zei de VVD. We konden kiezen af 150 woningen in de Warren en daarmee zetten we tegelijk alle oren dwarmen op slot. Nou, en wij zitten net alleen nog voor Burgum, we zitten voor heel gemeente Tietjerkstradeal. Dus wij hebben daarvoor gestemd. En er zijn ook nog een aantal oorredenen. En dat hebben we al jaar uitvoerig besproken in de raadsvergadering van juli 2019. En een peri later is het woningbouwverhaal in Burgum nog lang net aanroen. We vervolgen in de raadsvergadering van 24 november.